het stelt. Goeiedag, Goeiedag. we hebben jou met wandelen. Ik beziek je om dit hier in de groen te krijgen. Wat is dit? Nou, dat maakt nog zo'n... hoe heet dat mee? Dan krijgt het mooie warm je de zin mee op een dag in. Zo'n tiet. Ja, zo rond denk ik hoor. Ik wil die kar aan het kiepen leiden en dan wil ik hem samen met hem heen stellen en zou daar weer in zetten. Beziek ik. Daar ben ik zo aan horen verder mee. Altijd lukt, hè? Altijd lukt. En als het nog niet lukt, dan laat het ding je. Nou, leidt er hier aan hem, maar als je moet dan maar. Komt ook wel een mogelijkheid voor. Hè? Ja, hier het hoog. Nee, dit is een ding, hè? Aha, Die komt er dan bovenop te staan. dan ga je die opskarrelen. Met mijn squashzoon, die went in grip. En die wil net me verhoezen. Dus, Oh, deze jet er officieel op, zeker? ja, deze heeft er officieel op, ja. Ja. Maar je moet er afzagen door alles weer verder rusten. Hè? En dan Maar denk, deze je, kant dan denk je, van, daar ken ik nog wel wat mooi. Die ga je al rijden, dus dan komt dat wel wat klaar. Hè? Zit daar mijn baas? Ja. Achter die, dat is mijn baas. Goeiedag, Goeiedag. ben jou de baas? Oh, dat zei hij, ja. Wie wij hier? Ja. Ja. Maar waarom zei hij dat jou de baas bent? Wat denkt hij dan, moet ik maar rekenen. We zijn allebei, wij hier allebei. Dus ik ben de meeste ondernemer nou, tenminste nou. Ik kan honderdtrim saloneren. En ik Aha. vak en ik showhond. Dat mag je leuk vinden, hè? Dat mag je leuk vinden. En waarom vind jou dat net leuk dan? Als je bent wat rockerdekkel hier in de hoed daar rennen zij van zorgen op. Dus dan is het nog lekker rustig, maar ze kennen ook al heel veel blaffen, hè? En dan is het net leuk. Nou ja, dat vindt mijn vrouw wel hoor. Ze blaffen net te worden, hè? Ze ben moe stil. Ja. Wat is dat? Nou, de rust is wedergekeerd. Rustig wedergekeerd heb ik klaar. Hè?